Zo mooi rem. Dan is het alweer even naar Tietje Teugen. Het kan je er maar weer in houden, denk ik, hè? Ja. Komt net zacht en je krijgt het. Ja, met al wat lieken. Nou? We hebben alles gewoon. Ja. Wij hebben begrepen dat het reden is voor een feestje. Dat klopt. En waarom is dat zo? Wij bestaan 75 jaar, tenminste de kapsalon. Nou. Ja, mijn opa is hier begonnen in 1938. En ik ben inmiddels de derde generatie. En hoe groot is jouw onderdeel in die 74 jaar? Ik sta hier nu 27 jaar. Dus meer dan een derde heb ik al metwerkt. En heb ik wat leuke klanten? Ik heb hele leuke klanten, alleen maar leuke klanten. Ja, dat heb je natuurlijk wel eens, kapper. Je mag dat zo nou en dan ik wat pratende houden. Ja, nou ja, dat lukt altijd wel redelijk. Ja, wat binnen de gespreksonderwerpen moet algemeen? Nou, ik denk het meest over het weer. En op het moment helemaal, met al die kou. En het uitzien. De crisis, daar wordt ook heel wat over af praten. Dat is dan toch nog wel wat een cliché, hè? Ja, dat is wel zo, maar En jouw paken die hier vroeger rekkel hoe het waar? waarschijnlijk wel. Ja, en even maar heb je ook in je voordeel. Het mag er wel crisis wezen, maar dat hier van de meesten dat blijft wel groeien. Dat gaat gewoon door, ja. Dus wat dat dan gaat, hebben we een goed beroep gekozen. En geniet je nog altijd van je werk? Ja, ik doe het nog altijd met plezier. Dus ik hoop nog wel wat jaartjes door te gaan. Nou, hoeveel hier mooi er nog bij komen? Nou, als we tot ons 67ste werken, moet ik precies de 100 jaar volmaken. Op nooit tweede feestje. Ja. Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan, man? De boel een beetje opknappen, maar dat moet waar, hè? Maar je hebt ik nog alle dingen door. Ik heb wel scheren daar. Nou, hier in mijn oren, zo weet je. Dat ben Laris. Dan heb je daar een kakatoe. Dan heb je de Ara. Nee? Ja. Dit dan. Hoeveel vogels heb je dan? Ja, dat ben nog al eens een paar. Ik telde me er al daar. Als jonkje hier ik al hier aan douwen en kriel heen. En toen ik in een huis weer. Nou ja, die virus die heeft en die rechts net een kwijt. Zo is het, joh. Nu, hier zit ik nog wat in, zo daar rondring. Dat zijn toraco's. Zo. Oh ja. Dat is wat apart. Ja. Zo, die zit hier nou in, maar als het mooi waar wordt, dan komen ze weer buiten. Daar zit ik nog vlug. Dan gaan ze daarheen. Oké. En dan heb ik wat betaald. Ik ben lenig. Mijn vrouw is overleden, dus ja, dan moest ik met om me heen hebben. Ja, maar ik net achter de ruim zat, dat kon ik niet goed, hè? Nee. Dus dan ben je dan hier mooi wat aan het dompen? Ja, ik heb wel wat pion. Ja, dat verhoren is het best wat. Hm? Ja. Ja, dit is wel een mooi ding.
Ja, maar elke keer dat hij erin denkt, met de camera Ja, dan wordt er wel benauwd, hè. Dat trekt 40 vol licht op. Ja, dan zitten we er wel, ja. Zult nooit weten. Hoe heet die site, Jan? Toraco's. Torakers, dus zal nooit weten hoe ze het liet showen. Zijn we er al? Nou ja, je zegt het wel, hè, hoe max je binnen. Ah, het is dringen in het bakje. Het is nou dringen, ja. Ja, daar is er nog niet bij, hè. Nou, man. Ik ben hier in 1990 ben ik gekomen. En ja, we repareren wat fietsen, we hebben stallingen bij. Ik heb wat nieuwe fietsjes erbij. Bij de Hans, uiteraard. Eigenlijk alles op fietsgebied. Ik wie het 10-12 hier en toen zei ik al direct van ik wil fietsenmaker worden. En ja, dat is ook helemaal worden. En het verveelt me nog net een moment. Dat is mogelijk. Ja, dat is, de fietsen dat is gewoon hartstikke interessant werk. In een bakje. Ik ben hier nou ook ongeveer al 5 jaar rond. Ja, 4,5, 5 jaar. Ik kwam hier in 2007. Ja, Maar dat was stage toen nog. toen was het nog stage. Ja. Nou ja, tijd. Toen dacht je van ik maak mijn haren. Ik moet hem houden, dacht ik, ja. Inderdaad. Hij werkt behoorlijk terug, hè, ondertussen. Ja, dat had er wel in de vingers. Dit wordt dan een echte fietsenmaker. Dat lukt heel goed. Komt de klant om, zeker? Ja, een jonge dame. Vind je wel leuk, hè? Meestal dan gaat hij naar de door, maar Ja, daar spalt hij er snel in. Ik krijg nu volle kans meer. Goedemorgen, mevrouw. Nou gaat hij hoor. Zo. Helemaal geregeld. Kan je weer licht fietsen. Oké. Ja, we kunnen het goed met elkaar vinden. Dat is... Ja, met jou praten mooi wat en hij doet het werk al. Hij doet het werk, hè? Ja, maar ja, je moet het een beetje verdelen. Teamwork, hè? Ja, dat noemen ze teamwork, ja. Ja. De baas regelt de PR. Ja. En ik de fietsen. Ja.